Ze zijn eraan gewend om hier hun baantjes te trekken, de vaste bezoekers van Aquamarijn. En ook het personeel voelt zich hier thuis, zoals Rita Aalrichs. Ik zit hier al ruim 20 jaar, 22, 23 jaar. Ik ben een stukje meubilair, zeg maar. Maar ja, ik vind het heel erg. De gemeente heeft met beheerder Sportfondsen jaren geleden al afgesproken dat het zwembad eind van dit jaar dicht gaat. En dat er alleen het hoognodige onderhoud zou worden gepleegd. Maar volgens de beheerder kan het zwembad best nog wel 5 jaar mee. We hebben net alle keurmerken, keurmerk veilig en schoon van de NPZ, noem ze allemaal, op alle veiligheidskeurmerken weer gehaald. Dus ja, die krijg je niet als het zwembad slecht is en als je dicht zou moeten. Bovendien zegt Sportfondsen dat in dat tijd ook is afgesproken dat er een nieuw zwembad zou komen. Daarover bestaan alleen nog voorzichtige plannen samen met de gemeente Maasdriel. Alleen heeft deze gemeente een zwembad dat voorlopig nog dienst kan doen. De zwemmers in Zaltbommel voelen de buil hangen. Waar moeten wij heen? Naar Kerkdriel. We hebben geen auto. We moeten alles op de fiets. En, nou, dat doe je niet in de winter, hè? Dit is iets voor mensen sociaal. Dus sociale dagje dat je aan het praten bent met andere mensen. Ik zwem hier al meer dan 50 jaar, dus 2 keer in de week. Dus dat is niet zo leuk. Niet alleen de oudjes die je net hebt gesproken, die hebben er heel veel belang bij. Maar van levensbelang is gewoon echt het zwemlessen van die kinderen. En dat vind ik ook heel erg, dat dat niet meer wordt gegeven dan hier in dit zwembad.